best op de fiets gegaan zijn er toch gekomen. Ja, schat. Ik heb de communie gedaan vandaag. Ja, het is mijn communie cadeautje. Ons communie cadeautjes. We hebben eigenlijk een communie gedaan. Ja, de eerste communie. Eerste heilige plechtige communie. Een fietsje gekregen, ja. Wil ze niet hebben, hè, van mij? Ja, dat. Wat? Ja, mooie fiets. We moeten nog leren, hè. Wat dan? Dat gaat goed, dat. Met zijn printje waarmee. Ook in de poesie schrijven. Oh, de poesie. Best een beetje verlegen gelukkig, ja? Ja, dat dacht ik, ja. Ja, dat is zo'n bril kopen. Ja, wat wil ze? Als ze de communiteit op zijn 57ste, dan... Dan nog zo jeugdig. Oh, ja, wat moet ze? Maastricht is cultureel erfgoed in stand houden, hè?